Een rivier blauw, bomen groen, veld geel, installaties van hout, Romeo et Juliet, Franse mensen lachen, Arabische mensen zingen mee. Het toneel kent geen einde. Spelers bij boomstammen, ogen van achteren, ze zitten naast je, rennen voorbij, wij. Vallen, liggen, zijn het verhaal zonder grenzen. Handen klappen, en we praten, en we eten, en de zon gaat onder. Straten van stenen oud, onder het sterrenhemelbed. Een trein klein betoverd, de stad magisch. Als ganzen volgen wij, giechelend. Verzameld wij rond, zitten, cirkel rond, om waar middenin een stop. Golf gevormd, licht hout, onder bladgroen loopt zij. Haren rood, oranje, blond, woest gekruld, doch volgend haar lijf in een jas van groen af. Een jurk van groen, uit. Groen hemdje strak, groen broekje strak, vereenzelvigend met huid. Kijkt naar de stok, sluipt, raakt aan. Versmelt, beangstigend, danst. Stilte daalt in zwijgende organismen aan de kant. Zij glimlacht. Trekt, jurkje groen, groene jas, vertrekt. Met haar stukjes uit en aan van identiteit van misschien zoiets als vrouwelijkheid van stof op lichaam, natuur. En dan de cirkel van het leven met emmers, met spelen, met grenzen, met on- en begrip, met lachen, met schamen, met macht, met zoeken, met onwetendheid, met leeftijdsloosheid op één lijn. Een rondje wij, elkaar vreemd, mensen elkaar vindend, mensen elkaar delend, van samenkomen, van kijken, van beleven, van komen en van gaan. Van gaan van klein naar machines. Te midden van geschiedenis met muziek, met een stem. Schreeuwend met toeteren. Een auto door publiek. Naar de zandvlakte, naar acrobatiek. Grenzen schoon en lelijk balancerend op touw met een potentiële val. Het zou over zijn, maar hier wij, overal rondom. Zelfs in bomen geklommen, wandelen langs huizen bewoond in verleden en tegenwoordige tijd. Een stem herschilderd door een koptelefoon wat ons onbekend was, fluistert verhalen in, neemt ons mee, brengt ons daar in het huis der dood. Slechts één wand grenzend aan leven mogen wij meekijken, raken aan dat wat ooit van iemand was, waarna we thee en koekjes en begrafenis delen. Verplaatsen met ademende lichaamsdelen naar de man, zwart. Wiens gestalte bedekt in prikkeldraad. Hij draagt de zwaarte aan een touw. Sleept door levendig bruisend dat stilvalt op een terras. Hem hun hand toereikt met ogen vochtig. Wij dalen neer op trappen op grond voor kleding en hekken en emmers bloed. De politiek spreekt onze haren overeind. Borrelt de woede haast onwaarschijnlijk. Hij beweegt de taal, bijna overbodig, tranen vloeien wel, onontkoombaar voelen, als de mensen uit publiek, vraagtekenend, borden omhoog, Europa, USA, etc., want overal de pijn, de waarheid, hij omhelst hen. Wij stijgen mee op met de mensen, de gekken in pakken wit, zoals wij, de gekken in pakken, verkleed gemaskerd, kijken naar vluchtdrang van ondergaan aan hittevlammen. Wie is er de gekke en wat is het eind? Dansen wij op zitvlees, op geluiden van lichtknopjes op houten palen, ingedrukt door bewegende makers in gekleurde pakjes. Gaan los op met identieke karakters, wilden haren, glad geschoren, bebaard in een jurk. Wij zoals wij kijken naar hoe wij wellicht om elkaar heen praten, waaien zoals zij. In het veld met een auto op de kop. Liefde ontlopend, grijpend, onmacht in vasthouden. Terwijl de zandloper leegloopt. Een sigaret opsteken. Wij zijn toch buiten theater.